Welkom bij deze week, maar de beste reportages van Omroep Friesland van de Oranje Weken. En dit zijn de onderwerpen van Joet. Fries Museum Iepen terug Koningin en Maxima. Geen spektakel bij 100 kilometer skileriën. En zwemmen in een Wuddemerveert. Dit en meer in deze aflevering van deze week. Rederij Doeksen zal op een ei naar de veiligheidsprocedure zijn naar aanleiding van het dodelijke ongeluk van Van der Moorn. Een 22-jarige vrouw uit het Duitse Hofheim voer maar haar auto de boord van Saar-Noorderhelly, maar die week recht voort. Maar hege snelheid negeren ze alle stoptekens. Het personeel dat haar chin houden woord, het ze negeert. De vrouw rekt te wetter en is verdronken. Het personeel van Doeksen is botskrokken. De Vlieland vat letter op het dag wenn nevens gewoon het dienstregeling. Dit is de haven van Haas vanmiddag. Maar vermoed betiet, maar de eerste afvaart van Vlieland gaat goed mis. Er is een auto met hege snelheid de bergen oprieden. Vlielander Tjerk Dijkstra zit op het boord. Ja, wat is er een hand op plaats? Nou, hier zit er wel nooit een auto leidt er in het water. Nou ja, zit er in, zit er wel in, zit er net in. Maar er bleek er wel in te zitten. En ja, dan wordt het wel heel erg triest aan boord. Op dat moment mensen beginnen te goelen. En mensen die binnen wat van de kaart. En dat is juist eigenlijk voor die gebeurt. Die auto is op het laatste moment van de brug af naar beneden geraakt. Heeft de achterkant van het schip nog net geraakt. En de achteruit van de auto was eruit. Dus de auto is daarna heel snel gezonken. Een mooiwerker van Doeksen is nog achter de vrouw omsprong. Maar het slag hem net de vrouw te redden. Het wetter in de haven is 6 meter diep. Mooiwerkers en opvarenden binnen opvang om boord. Op Vlieland mooi geen personenauto's komen. Alleen die van de eilanden zelfs. De vrouw van 22 ging naar alle gedachten een ontheffing. Vraag is wel hoe het kind dat de vrouw ont de bregen ta terugrieden koer. Vol met adrenaline is ze gewoon vol gas naar die boot gereden. Ik moet die boot halen. Maar er zit dus net nog een fysieke afscherming. Nee, op het schip zit wel een hek. Dat was ook naar beneden. De vertrekprocedure was gaande. Maar nee, de brug staat omhoog, stoplicht staat op rood. Maar ze heeft dus wel met hoge snelheid is ze gewoon die brug opgereden. Ja, dat is een feit. Reden voor Doeksen om op een nij de veiligheidsprocedures in het lucht te houden. Om te proberen dit natuurlijk in de toekomst te voorkomen. Dus daar gaan we zeker naar kijken. Vanmiddag stappen mooiwerkers van slachtofferhulp om boord. Om de mooiwerkers van Doeksen bij te staan. Gewoon binnen voort waarom het werk gingen, oren wie het te bot van de kaart. De politie docht onderzoek naar het ongeluk. Er is extra onderzoek nodig naar de dioxine-aaien in Haas. Dat is vanmiddag op een speciale passenbijeenkomst bekendmaken. Vorige week werd bekend dat op verschillende plekken in Haas en omjouwing aaien een te hoog dioxinegehalte hebben. En dat is zwaargelijk, zei de GGD. De gemeente Haas neemt het heeg op en trunt op verder onderzoek. Het is de politieke partij Frisse Wind die het onderzoek uitvieren litten had. Op verschillende plekken in en om Haas binnen aaien voen met te hoge concentraties dioxine. Het gaat om particulieren die het pieken houden. We vinden dat het een zorgwekkende situatie is dat er zoveel dioxine in die eieren zit. Het is boven de consumptienorm, dus zeggen wij dan, eet ze maar niet op. Molk en gewassen mij wel gewoon dronken en eten worden. De Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit zocht er net nu weer van op. Onze reactie was dat het wel erg overeenkwam met onderzoeken die wij in de rest van het land hebben gehad. Dus deze gehalten komen voor, ook in andere delen van het land. Maar er zijn verhoogde gehalten van dioxine in de eieren. Dus op zich is dat geen goed nieuws. Het komt vooral een soort onder hobbyboeren voor. De pieken wrotten in de groen en daar kan dioxine in zitten. De vraag in Haas is nou, waar komt het wij? Het is heel goed denkbaar dat de bodem verontreinigd is vanuit bedrijven in de historie. Het kan ook natuurlijk toch zo zijn dat er iets vanuit de verbrandingsoven wegwaait. Maar er zijn op dit moment helemaal geen aanwijzingen voor. Uiteraard kunnen we het nu nog niet uitsluiten en daarom gaan we nader onderzoek doen. Al is het net ongewoon, de gemeente Haas neemt het heeg op. Ze willen onderzoek naar de bronnen van de dioxine. We hebben hier natuurlijk ook een geschiedenis als het gaat om bezorgdheid voor volksgezondheid en milieu. De afgelopen? Nou ja, natuurlijk. En wat dat betreft denk ik dat die zorg voor die volksgezondheid dat die echt maximaal moet zijn. Niets poetst weg dat dit onderzoek waarden heeft aangetoond, zoals het er nu bij ligt, die te hoog zijn.
dan willen wij best aannemen dat het wel meevalt. Maar dat willen we dan wel door onderzoek bevestigd zien. Dat moet nou echt. En het laatste wat we hier willen is dat mensen hier ongerust moeten zijn over wat ze eten en over hun gezondheid. Koningin Máxima had Joert het Fries Museum officieel iepenen. En vanzelfs het nieuwe museum ik besjoen. Op het Zeilaan in Ljouwert wienen een soort mensen van de iepeningshandeling en de show eromheen. Maar onder oren het Pasveerkorps en zangeres Iris Kroes. Als het uitliende zwut van Grutte Pier bij waarom is, kan het Fries Museum lang om laten jippen. Zo'n 3 jaar en 36 miljoen euro verder. Koningin Máxima krijgt vanzelfs een rondleiding nadat ze in de Grutte Hal ontvangen is. Daar had dichter Tjeerd Brunja een voordracht. Dan terug naar de Pronkzeon. Eerst boppen in bij de tentoonstelling Horizonnen. Wat vond koningin Máxima van dit is heel bijzonder? Ja, we hebben hier met veel plezier rondgelopen en ik heb haar laten zien de belangrijkste Friese kunstenaars, Gerrit Benner en Tame Zout. En vooral dat vond ze natuurlijk leuk, om te zien wat hier specifiek is. Verder komt de koningin in de kunde met Frieske geschiedenis bij de tentoonstelling Verhaal van Friesland. Daar had ze belangstelling voor een zeker object. Ja, waar ze heel erg verrukt van was de mantelspeld van Wijnaldum. Nou, dat blijkt dat ze een kennisoog heeft, want dat is een fantastische speld met prachtig ingelegd goud en mooi motief. Dus genieten. Nou, in Oerkomsjen zit het er alweer op. Toch denkt directeur Bak dat het museum een goede indruk maken had op de koningin. Ze was zeer verrukt ook over het gebouw, het licht, wat we laten zien. En, ja, in algemene zin ook heel belangstellend. Dus geïnteresseerd in wat wij te vertellen hadden. En hoe werd het voor jou? Ja, superleuk. Dit is de kroon op ons werk natuurlijk. En uiteraard het komende weekend en vanmiddag, hè, want we zijn nu open. En ja, dat is waar we al die tijd naartoe gewerkt hebben. En ja, dat is ook waarvoor je er bent. Daarvoor doe je het allemaal. En na koningin Máxima kan het publiek het nieuwe museum in. Dat kon je het vergees. Onder oren om de uitstalling van gastconservator Jort Kelder te bezien. Dat waren de meest opvallende nieuwsreportages van deze week. Ze staan ook op uw website omroepfriesland.nl, zocht dan bij Uitsturing mist. Dan verder maar de sport. De 26e editie van het Iepen NK Skileriën in Halm weer er een van maar een beetje spektakel. De Rijn zorgde ervoor dat het spek glad was en ontsnappings haast net mogelijk winnen. De spanning kreeg dan ik pas op een eind zijn beslag. Wolvergeester Crispijn Ariens waard verleden week wereldkampioen marathon en stapte vreed in het Houwelijksbootje om het daar letter in Halm onder start te staan. Ja, maar dit is een hele belangrijke wedstrijd en ja, het komt niet zo vaak voor dat Halm na het WK is. Nou ja, dan, nu kan ik hem een keer rijden en dan wil ik hem ook rijden. Dus we gaan ervoor. Ga je hem serieus rijden? Tuurlijk. We zijn niet, dus dan moeten we ook serieus rijden. Ja, je maakt natuurlijk een geweldig seizoen hoor. Nederlandse titel, Europese titels, WK-titel marathon. Ja, super. Ik kan niet beter, dus vandaag is gewoon 100 kilometer genieten denk ik. Jonken Ariens is er nog een ploeggenoot die al een perische zin zet had op de winst in Halm. Namelijk Durkfabriek uit Houwerwijk. Hier staan nog volle meerman die heel graag willen en ja, je mag hun eerst maar even verslaan. Hij heeft al wat op een fiets zitten, is dat een nadeel? Nee, absoluut niet. Ik heb gewoon het traint op fiets en daarna is natuurlijk ook wat traint op skillers. Dus absoluut geen nadeel. Omstandigheden? Ja, ze liep je redelijk makkelijk, maar Halm is nooit makkelijk. Dus ja, het zal zwaar worden. Een goede 30 A-rijders keren dan van start. Liekers veteranen, beloftes, dames en recreanten. Voor de A-rijders 100 kilometer. 3 keer een rondje van 30 en dan 7 keer 100 kilometer in Halm. Maar nummer 5 is zijn wereldkampioenstricot Crispijn Ariens. In de reg van Ingmar Berga. Liekers Durkfabriek al zei Halm is niet makkelijk. En dat zo blikken van. Al redelijk gauw begon het terrein en waard het schippenglad. Daardoor konden er geen demaragesplak vinden. Het was te gevaarlijk.
Zo nou en dan weer een lietse afsplitsing. Maar de voorsprong waard neergrutter als 50 tot 100 meter. En zo bleef het hele peloton van A en B-rieders bij elkaar. Vooral op de klinkjes wie het scheppen geleid en moest er behoorlijk manoeuvreren worden. En dan is de gongel volslijn uit. Zowel B-rieders als A-rieders kunnen het allekeer makkelijk volgen. Het tempo loopt net heeg. Hier de Crispijn Ariens mooi Bob de Vries. En Dirk Fabriek mooi nummer 90. En dan, dat is nog een ongeval. Het is Bob de Vries die het beziekt. Hij krijgt een 30-tal meters. Maar op het droegere asfalt kan het door een ex-scrap zetten en wordt de achtervolging inzetten. En dan krijgt Bob de Vries zelfskip van nog een man. Het is Jan van Loon uit Lelystad. Maar het verschil mooi het peloton stelt net al te volle voor. Op zijn meest 100 meter. En het peloton strikt dan ook weer op de beide koprinners-del. Zelfs waar de hinders wie het glijdt. De kilometers beginnen dan haar een tal te eersken. Vietje zet het terug. Mooi daarbij. Bob de Vries, Crispijn Ariens, Ingmar Berga, Gerry Hekman, Wim Dillen, Gerwin Smit, Willem Hut, Dirk Fabriek, Erwin Mesu, Sjaak Skipper, Rick Smit en Robert Post. En dan een valpartij. En daarvoor is de winnaar van de laatste 2 edities, Christijn Groeneveld, het slachtoffer. Hij kan een goede klassering vieren. En dan ben we waarom in Holm. De man ging de laatste ronde van 1 kilometer in. Zowel Crispijn Ariens als Dirk Fabriek binnen nog in kansrijke positie. De sprint wordt dan ongelutsen. En het is de beer uit Gramsbergen, Gary Hekman. Die het liekers in 2010 het NK op zijn naam schreeuwt. Toen hebben we Ingmar Berga en treden de vrouwenkampioen Crispijn Ariens. Dirk Fabriek reed het weer net en wat zonde. Ja, je mat er met waan. Zo, hij gewoon in de finale zitten we met de trein erbij. En dan ga je om en om om zelf te winnen of om Crispijn op een goede plek te zetten. En uiteindelijk finishen, weet je, finishen. En daar kan je ontevreden over zijn. Maar goed, het oors wil het niet meer. Een reportage uit de Bobbeslag wie dat van Aron Wieke. En voor alle sportuitslagen had Omroep Friesland een mooi en volslijn oersjoch op de website staan. Ga naar omroepfriesland.nl en klik op de knop Uitslagen. Someone so beautiful got me confused and dull. I'm beginning to feel so small. I used to be oh so sure, knocking on every door, confident to their core. Now I don't see what it means to me. Now I don't know what that life holds for me. 'Cause baby, I know for sure you are the one for me. You're all that I ever need, honey. My ways will change, making it better. Starting all over again. Starting all over again. Oh, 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 baby. Something so wonderful makes it all colorful. And my soul lets me be there stall. You got a hold on me, sugar, it's you and me, for the whole round world to see. Can't you see that this could be so real? Please say this is also how you feel. Oh baby, I know for sure you are the one for me. You're all that I ever need, honey. My ways will change, make it a better day. Starting all over.
can you see that I'm all you need? Oh, baby, I know for sure you are the one for me. You're all that I ever need, honey. My ways will change, making a better day, starting all over again. Sitting downstairs on a bench with the lights on, nearly dark, afraid of every sound I hear. Every sound I hear seems so strange. I'm pointing my view. I wanna see if there is somebody, but it was just me. I'm going crazy of me, crazy. I don't wanna be alone in this house, in this house. Don't wanna be alone. I have no choice. I breathe in, I breathe out, and go on. My eyes are getting tired. They wanna sleep, but I don't. Afraid to go upstairs. It's a long and scary road along the stairs, and the doors they are closed, but once behind them. Oh, I imagine too much, too much. I don't wanna be alone in this house, in this house. Don't wanna be alone. I have no choice. I breathe in, I breathe out, and go on, go on, go on. And every time I think of the dark, the chills are spinning on my back. And every time I think of the dark, I don't wanna be alone in this house, in this house. Don't wanna be alone. I have no choice. I breathe in, I breathe out, and go on. Piraten van de zee zijn altijd eensgezind. Kom met ons en vaar maar mee. En samen staan we sterk, want voelen wij ons één. Kom met ons en vaar maar mee. Hier aan boord zijn we gelijk, al ben je arm of rijk. De vrijheid is je loon. Wij zijn vrij, vrij als de wind. Wij zijn vrij en eensgezind. Wij zijn vier onafscheidelijk, schaamteloos en trouw. Ja, wij zijn vrij als de wind. Onze wereld kent geen grenzen, onze reis is eindeloos. Kom met ons en vaar maar mee. Geen storm die ons kan scheiden, echt niets drijft ons uiteen. Kom met ons en vaar maar mee. En volg je onze weg, begrijp je wat ik zeg? De vrijheid is je loon. Wij zijn vrij, vrij als de wind. Wij zijn vrij en eensgezind. Wij zijn vier onafscheidelijk,
schaamteloos en trouw. Ja, wij zijn vrij als de wind. Hier aan boord zijn we gelijk, al ben je arm of rijk. De vrijheid is je loon. Wij zijn vrij, vrij als de wind. Wij zijn vrij en eensgezind. Wij zijn vier onafscheidelijk, schaamteloos en trouw. Ja, wij zijn vrij als de wind. Vrij als de wind, wij zijn vrij en eensgezind. Wij zijn vier onafscheidelijk, schaamteloos en trouw. Ja, wij zijn vrij als de wind. I looked you to your eyes, I looked into your face. I see the other smile, you're in the face, you're in the face. You're in a face. It's what I see, it's what I want, it's what I get your outer smile, you're in the face. You're in a face. And I looked into your eyes and it seems kind of nice. It's what I see, what I get. Ain't I close enough yet? Ain't I close enough yet? Ain't I close enough yet? I looked into your eyes, I looked into your face. I see the outer smile, you're in a space, you're in the face. You're in the face. It's what I see, it's what I want, it's what I get your outer smile, you're in the face. Your outer smile, you're in a space. And I looked into your eyes, and it's what I see, kind of nice. It's what I see, what I get. Or ain't I close enough yet? Ain't I close enough yet? Ain't I close enough yet? Looked into your face, I see the outer smile, you're in a space, you're in a space. It's what I see, it's what I get, it's what I want, your outer smile, you're in a face, you're in a face, your outer space. I looked you in your eyes. Nice, sport, maar ook culturele zaken dus in deze weken. Maar cultuur is er ook alle weken op radio. Bij gelijk in het programma Bureau de Vries, s'nachts van 11 tot 1.
is even een gypsy Kelly, hè? Ja, je mag je wat wilskracht voor hebben. Ja, voor de Fries. Hoe oud ben je ook? Over een maand van 84. Mooie leeftijd, hè? Als je 80 is zwom, dan kan dat, lukt het nou ook nog wel. Ja, daarom. Ik doe mijn best. Nou, daar ging je. Het is eerst wat fris. Want die vrouw die had de gekker maar die wil ik net. Die zet dus even wat uit te laten. Hij zit de gek maar in? Ja, ze had een gekmuis. Ja, denken ze dan, maar dat is net zo. We hebben volledige waardering voor hen. Wij vinden dit een geweldige prestatie. Je bent eigenlijk stiekem gewoon een beetje jaloers op hen? Ja, eigenlijk wel. Ja, ik zie wel graag dat mijn lichaam naar daar stiert dat ik mag doen. Maar ik moet warmer wetter hebben, want mijn oude bonken die kan dat net meer van hier. Krimpen ze dan? Krimpen ze dan? Nee, die mensen geen nooit. Oh, hey. Even terugzetten. Even terugzetten. En hoe vaak doe je dit? Alle dagen. Het is heel ontspannen. Ja, in de tuin zit ik. Ja, maar we moeten alleen beweging doen. Oh, rust, rust. Doe je wel eens een wedstrijdje? Dan moet het ik leeftijd in orde wezen, zult eerlijk wezen. Ja. Ja, misschien mooi. Nou, ik ben wel de oudste stapper, hè? Ja. De oudste stapper van de stad? Nou zo. Ik haal even een flesje in de boes. Ik ben 88. En ik knip van mijn 15e jaar oud. Dan reken je niet maar uit hoeveel het is. Onvoorstelbaar. Ja. Onvoorstelbaar, ja. Zo, en dan kun je wel weer even tegen hebben. Ja. Wat En dan zullen we gauw die hulpapparaat met in de omgang. heb ik mijn apparaat niet in nou. Ja, maar. Ja. En is het wat een goede kapper? Jawel. Ja, hij is jeden aan de gang, dus... en hij houdt nooit weer op. Nee. Je gaat wel in dat slootje zitten, denk ik. Huh? Ja. Ja. Ja, in dat liedse stoltje? Ja. Ja, dat wel. Daar is hij geweest. Want hoe lang kom je dan al bij deze kapper? Al lang. Van schooljongen af. En... Van school aan? Ja. Je bent beide net zo van de verhoring. Als dit goed voldoet, dan verander je niet. Nee. En hij is ook niet duur. Ook niet. Dus, dat past allemaal correct bij elkaar. Ja. Vroeger dan kwam de scheren om 2 uur. Dan zitten die om 2 uur en om 6 uur dan zijn ze maar de hoes te breden. Zitten ze mooi met elkaar te praten. Alle tijd. Maar nu is de kleren wegwezen. Ja. Ja, zo. Ik wil zeggen dat als je alle zo volhouden kunnen en niet meer het gereed doen. Nou ja. Ja, wat weet je dan, hè? Ja, daarom ik wil wel zeggen. Even wat afleiding. Nou, ja. Dat scheelt ook wel. En vooral nu, om deze tijd, ik wil wel zeggen. Wat bedoel je, om deze team? Nou, als die vrouw is van het vuur, denk ik overleden niet. Je vrouw is midden maart, april. Januari. Oh, ja, nou. Ja, als je dan een bezigheid hebt, dan is het wel mooi, want dan ben je derg lang. Maar je hebt in een geluk nog wel aardig kwik bij. Ja.
Als zo deur gaat, helpen we onder wel. Ja. Maar ja, waardoor we allemaal boven de kop gaan, dat weten we niet. Zou proberen? Ja, maar we zetten deur. We zetten deur. Dat wie het alweer voor deze week. Na je week ben we er vanzelfs weer. Graag tot dan.